mijn eerste indruk wanneer kwam ik hier, eigenlijk was het, waren rustige mensen en op zichzelf getrokken. Dus eigenlijk dat vond ik het mooiste te zien bij mensen. Dat waren echt origineel. Dat heb ik later, in latere tijdstip geconstateerd. Ja, ik werd eigenlijk, mensen waren gewoon naast jou met alles. Dus ik weet niet hoe was in Amsterdam, maar in Friesland hier, vooral in Heerenveen hier, was ik altijd gewoon naast hun. En eigenlijk, ik heb altijd het gevoel gehad dat, dat zal nooit een probleem worden met werk of dat soort dingen. Dus ik heb mijn weg vrij snel gevonden. Ja, in het begin was echt, dacht ik, voetbal is best wel belangrijk in Nederland, maar dat was het wel. Alleen schaatsen in Friesland hier volgens mij is een beetje te vergelijken, of meer dan voetbal zelf. Het is niet bekend bij ons, schaatsen, het is totaal onbekende sport. En ik ben wel natuurlijk, sprak in telefoon met hun en ik gaf hun dat, het is gekke cultuur hier, met gekke sport eigenlijk, nooit meegemaakt. Oud en jong schaatst en dan zie je eigenlijk dat schaatsen is meer dan sport. Dus de allereerste keer, ja klopt, dat was met vallen en opstaan. Hè. Dat is logisch voor mij was het een nieuwe sport. En ik vond het leuk om actief te zijn, bezig te zijn. Ik hou zelf van sport. Dus dat was het pluspunt eigenlijk om makkelijk te kunnen stappen op schaatsen. Dus dat was wel leuk, mooie ervaring. En ben ik blij eigenlijk dat ik heb gedaan. En dat doe ik nog steeds nu. Het verschil tussen Albanese, zeg maar, te leven in Kosovo en hier. Ja, dat zijn wel verschillen. Ten eerste vind ik zelf, temperament is wat hoger bij ons. Wij zijn wat vrij, zeg maar, blijer, weet je, met kleine dingen. En hier is wat anders in dat opzicht. Dus er zijn wel verschillen, alleen dat is best wel moeilijk om. Ik ben ook boven 20 jaar hier, dus ik probeer ook langzaam eigenlijk min of meer een Nederlander te worden. Dus